Mooi, hè? Kees, gewoon. Oh, zo tof allemaal. Anke, wat een hartverwarmende actie was dat toch? Pak je van je hart vorig jaar. Absoluut, een fantastische actie, want niks is zo schoon als de glimlach van een kind. Dat weten we allemaal. Yes. En we hebben gewoon ook de beste luisteraars van de hele wereld. Want vorig jaar hebben jullie ervoor gezorgd dat 20.000 kinderen een lachje op hun gezicht hebben gekregen. En zoveel kaartjes en brieven dat we gekregen hebben. Dat van mail. Ja, van mail bijvoorbeeld. Anouk heeft een Lego-set gekregen en ze heeft er een kwartier naar zitten staren en kon alleen maar lachen. Prachtig. Oh, kei tof. Er komen ook foto's binnen, want er zijn heel veel verkleedkleedjes verkocht geweest toen. Ik heb een kleed van Belle en het Beest gekregen en ik ga het nooit meer uitdoen. Kusjes, Samantha, dat is makkelijk voor de was. Shanti is in de hemel met haar rolschaatsen. Dat zal wel zijn, rolschaatsen. Zeg. Hier, dankjewel voor het cadeautje. Ik ben heel blij. Ik heb wel nog nooit naar jullie geluisterd, maar ik ga dat vanaf vandaag wel doen. Vind ik wel een hele mooie deal eigenlijk. Top deal. Zeg, en dit gaan wij gewoon allemaal opnieuw doen. Vanaf maandag kan je ook een pakje van je hart schenken via pakjevanjehart.be. Ja, heel veel hartjes nu al. Dank je wel om alweer massaal cadeautjes te kopen voor een kind dat het heel erg verdient.